De grote klantengroei bij de voedselbank in Achtkarspelen zorgt voor uitdagings. Als ik kijk naar de orde onder 2 hier, dan zien wij in het begin van op stand 45 huishoudens. En dat ben er inmiddels 94 geworden. 150 ben 100 volwassenen die we wekelijks levensmiddelpakketten beschikbaar stellen. Ben je ervan schrokken? Ja, want over het algemeen is de tendens in Nederland dat met de verhoging van de uitkeringen en toeslagen et cetera, de mensen het financieel wat makkelijker hebben. En je zegt dus ook landelijk dat er gewoon minder vraag naar levensmiddelpakketten is. En bij u in de gemeente is dat nou correct andersom. De stiepen van de voedselbank komt hield iets meer uit de brede mierskip wij. Piratenzenders, donateurs, tjerken, als mensen die het hadden verboen vielen met de voedselbank, doneer je een soort god als yield. Ik denk dat er volle meer aandacht is voor de jaren, sowieso landelijk jongen. Het zwaar trekt voor dus dat mensen zich echt bewust worden, denk ik, van hoe goed dat ze het zelf hebben. En ik denk dat dat eerst een prachtig initiatief is van heel veel mensen die zeggen, nou, vanuit mijn eigen goede huishouding kan ik zelf echt nog wat doen voor de meerskip en in dit geval voor de Achtkarspelen voedselbank. Een soort meesken met een lietse beurs weten de voedselbank dus te vinden. Maar het is minstens zo wichtig om genoeg goed binnen te krijgen. En dat is op het stuit de uitdaging. Die producten die we daarvan broeken, die krijgen we voor een deel nog uit de landelijke distributiecentra. Dus dat keert nou wel terug, alleen dat wordt steeds minder. Maar we zeggen ook in de supermarkt dat er op het allerlaatste moment houdbaarheidsdatum zelf beroept worden om nog op het allerlaatste moment nog producten te verkeerpen in de vakken met de goedkope producten van €1 en dat soort zaken. Nou, dat betekent gewoon dat willen wij een volwaardig pakket bieden, dat we dan echt producten zelf verkeerpen moeten. En dat doen wij in toenemende mate. De voedselbank bleef dus op zoek naar extra middels om onder de haast 100 gezinnen die het zij betjennen volledige pakketten aan te kennen.